Dat verklaar je en ontjet ik. Kanter Breuker kan officieel burgemeester van Tietjerkstra deelnaam worden. Waantje te doen waard hij installeren. Welkom, burgemeester Breuker. Ik ben er tieren wies mooi dat ik hier in Tietjerkstra die functie kreeg. Het is zelfs prachtig om van zo'n mooie gemeente burgemeester te wezen. Die mooie functie in deze gemeente uitoefenen te mooi. Dat jouwt ik verantwoordelijk jouwt dat. Dus die zie ik zeer serieus nemen. Ik hoop een burgemeester te worden die de verbinding vasthoudt. Dat de mierskip mij ziet als een benaderbaar persoon. In die toegankelijk is. Dat is wel wat ik graag wezen wil. Zo nou en dan kan het natuurlijk zo wezen dat je impopulaire dingen beslissen moet, dat jet bij het vak. Maar dat wil ik altijd op een eerlijke en redelijke manier proberen te doen. Tijdens een bijzondere rietkeerkomsten waard alles uit de kost hellen van de nieuwe burgemeester. Wie een hele mooie verrassing, het Kanter-combo ook het goed onthouden. Dat wie een gelegenheidsformatie, waar we het al langs nog verder spelen. Maar die hebben een mooi tassong, mooi prachtig vestje op basis van mooi zonder werk binnen de woord. Nou, hoe toepasselijk kun je het hebben eigenlijk? Nevens de vertrouwenscommissie moet het heel goed komen met Kanter Breuker. We zeggen zelf dat we prettig eigenwijs zijn. Wij durven nieuwe wegen in te slaan. En we zochten een burgemeester die bij dat profiel past. En wij vinden en wij denken dat Kanter Breuker daar heel erg toe in staat is. Omdat het een man is die rustig is, senioriteit uitstraalt. En in de vertrouwenscommissie heeft laten zien dat hij visie heeft op de toekomst voor het Tietjerkstra. En dat vonden we een heel belangrijk aspect. Na de installatie wie er ook nog tijd voor een lietsfeestje. Maar te lang moet Breuker er net heen in blowen, want even bekomen, dat zit er voor de nieuwe burgemeester net in. Het is tijd om aan het werk te gaan. Jel van jongens een keer op een stoepen en dan gaan we direct aan de slag. De hele agenda zit al vol, heb ik begrepen. Dus ja, er is genoeg te doen. Eerst maar eens even de belangrijkste zaken terugspreken met elkaar. Er zitten natuurlijk een aantal thema's om te komen die het voor zo even belangrijk binnen. De verkiezingen die komen er aan. En als je op de langere termijn zegt, is het natuurlijk een grote uitdaging hoe je deze mooie gemeente de toekomst in krijgt op een goede manier.